Welkom in deze vlog hier. Ik ken ook in het Valkenburgsdom, maar we doen gewoon een Nederlandse vlog van Ruud Online hier. De Glitter en Glamour Party en we hebben hier de Shelly Wixer. Hij is vanavond mijn grote voorbeeld. Danny, heb je er zin in? Jazeker. Zeker. Vanavond Danny, Rogier Kikken met KK en ik DJ Kikken. Straks Marleen Rutte nog. Wie komt nog meer? Marleen Rutte en nog een vrouw, hè? Ik heb geen flauw idee. Een flauw idee. Nou, jij bent alleen aan de gang. Het Hoekje DJ Team. En dat hier bij VVV Walram. De Glitter en Glamour Party. En proclameren weer dat de vastelavond bij Walram gevierd zal worden onder het motto: Weer stralen en shinen vanavond in deze kantine. Een bedje glitter en glamour, deed nemen spin. Ja, Prins Ralf, Allah. Minister Enzo Allah. Carnaval bij Walram! Weer rijden met de Albert Express. Dingelingeling, ik doe de Albert Express. Dingelingeling, ik doe Walram. Lijntjes in de loog en lijntjes in de zee. Rijden met de vetje en spreken, schau en zie. Koffie bring me een en had maar met een glas. Broers en geef maar gas. Handjes in de lesgedit, weer op geen wil. Lekkere schroeven en weer op geen wil. Worst niet veel gaat plezier, weer op geen wil. Hokken in de schroeven en weer op geen wil. Op weg door de dag, hun de afslakken met z'n hullen. Nog steken te springen, dan op ik de vent. Ja, en nog steeds hier op de Glitter Glamour Party. Zoes! Wie vond ze het? Nou, geweldig. Ja, de stimmung zat goed rennen. Ze deden allemaal goed met, dus ja, dan is het top. Toppie, hè? We Ja, komen weer lief. vandaan van Panningen, hè? Of ik van Panningen kom. Nee, van Hulsberg. Of van Hulsberg, tuurlijk. Wie kom ik dan aan Panningen? Oh, Hetzelfde. goed Hulsberg. Hey, geweldig, geweldig, geweldig. Heb ze daar nog optredens? Ja, we gaan eigenlijk nog even naar Genoud. Genau, hij is super. Dit was Soes uit Hulsberg. Dankjewel. Die handjes, die handjes, die handjes, die handjes. We gaan, we gaan, we gaan. Ja, doe even een Shiraki, Shiraki. De stemming die is weer op dag. Ja, geef die niks, geef die niks. Ik knapselende. Als ik aan denk, dan denk ik aan morgen. En als ik aan morgen denk, denk ik aan dich. Ja, my God, we stappen morgen bij je samen staan. Dan ben ik hier. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ik wil de kamer op je laag. Ja, het grote koer in de remix. Kom je met? Papa weet, ik kom weer toch nog lang niet naar België. En ik ben een whisky.
het nergens in. Want van binnen waar is die ik door is in. En dan vandaag is het hier op dit dak. En trek nu niet zo'n gekke snoep, hier op dit dak. Dan pak die mensen nog eens voor de volle gas. Hoe vind je het? Ja, leuk! Ja, even metzingen, even metzingen. Ik ben Kachel, daarom dat ik waggel. Ja, uit Hulsberg, uit Hulsberg. Wat hè? Uit Hulsberg, hoe vind je het feestje? Ja, leuk! Je bent toch niet illegaal aan het drinken, hè? Ik ben hartstikke 21. Ja, dat weten we. Dit is namelijk een verpleegster. Wat niet? Ben je nog steeds verpleegster? Ik ben kinderverpleegster. Ik ben ook kinderverpleegster. Kinderverpleegster. Hakken! Hakken! Kan niet? Ik ben Kachel. Kachel, loop een beetje scheef. En een fijne vastelavond. Altijd dan. Hallo. Ik ben Kachel. Dames en heren, mijn laatste nummer speciaal voor de Ja. Dat worden dan Benny. Wie ging het hier in Walram? Oh ja, ze gaan los. Ja, de Prinsen moet nog even in het gevul komen, maar... Prins van de voetbalclub krijgt volgende week beter voetbal of vastelavond vieren, maar dat maakt vanavond helemaal niet goed. Eigen op de Zeerfestival. Ja, toppie man. Hey, carnaval lekker druk natuurlijk hè. Ja, we hebben geen klagen hè. Ja, bedoel ik hè. Ja. Hey, de Kachel is ook leuk. Ik ben Kachel. Dankjewel. Hey, Sean en vastelavond. Hier ook hè. Hoi hoi. Ja, wat een hit toch hè, die Engelbewaarder. Nou, we zijn bijna aan het einde van deze avond nog. Ook weer de hit hier in Valkenburg bij Walram. Hoppakee. De Engelbewaarder, ja. Natuurlijk ook Danny. Danny bedankt voor de super set. Rogier zijn we helaas kwijt. Ik weet niet waar Rogier is. Hoi ik ben nu als er een Engelbewaarder bestaat. We zeggen doei, dit was Walram. Als je zachtjes tegen je